We zijn hier op het Summercamp. Ik heb hier een heleboel deelnemers en deelnemers voor de camera staan die graag iets willen vertellen over het Summercamp. En we gaan beginnen bij deze jongeman hier voor de camera. Wie ben jij? Hoe oud ben je? En wat heb je geleerd of ga je leren? Nou, ik ben Kai, ik ben 10 jaar. We leerden wel heel veel dingen. Ja. Gewoon schieten en zo. En allemaal dribbles en alles. Ja, en zitten jullie in groepjes? Ja, we doen ook positietraining en in het team ga je ook trainen en dat is wel heel leuk, vind ik. Ja, en met welke groep zit jij? Want jullie hebben 6 groepen, wat we net al zeiden. Met welke groep zit jij dan? Team 5. En wie is jouw coach? Coach Nicole. Coach Nicole. En kan hij het een beetje? Legt hij het een beetje goed uit? Ja hoor. En wat heb je geleerd van haar verder? Nou, gewoon met verdedigen heel veel en aanvallen. Oké, hartstikke leuk joh. Nou, dan ga ik even naar de volgende deelnemer. Dankjewel Kai. We gaan eens kijken, wie wil er nog meer wat zeggen? Jou, jij staat te trappelen. Oh, dat gaat helemaal goed. Nou, hoe oud ben jij en bij wie speel je? Ik ben Jonathan en ik ben 11 jaar en ik speel in team 4 nu. En wie is team 4? Bij wie zit je dan? Ik zit bij coach Dennis. Coach Dennis? En gaat het allemaal goed? Wat heb je van hem speciaal geleerd? Oh, dat je op de bal moet duiken en eigenlijk alles moet geven als de bal bijvoorbeeld op de grond ligt. En dat je niet moet laten gaan. Oh, helemaal goed dus. Dat gaat goed. Want jullie hebben gisteravond ook een potje basketbal gespeeld tegen de coaches. Dat ging goed? Ja, maar iedereen is ingemaakt. Wat zeg je? Iedereen is ingemaakt. Iedereen is ingemaakt? Ja, maar hun zijn een stuk langer. Hè? Maar dat moet je niet verder vertellen. Dat was gezellig. Je hebt ook voetbal gekeken gisteravond met de rest? Ja, alleen was het einde niet zo. Ja, aan het einde was iedereen niet zo heel blij. Nou ja, we hebben verloren, helaas. Hey, wat hebben jullie gistermiddag allemaal gedaan nog? Gistermiddag hebben we ook gewoon veel getraind en gezwommen. En het was gewoon heel leuk gisteren. Gisteren gezwommen ook met z'n allen? Oh, dat is een hele grote groep geweest. Ja. En hoe bevalt het slapen hier zo in de Kingzone? Dat is toch een hele bijzondere gebeurtenis? Ja, maar het gaat goed, maar soms hoor je ook kinderen schreeuwen en zo. Gaan ze schreeuwen? Wat zeggen ze dan? Of kunnen ze niet slapen dan? Ja, dan gaan kinderen praten en dan kun jij daardoor niet slapen. Ah, oké, maar dat is wennen, hè? Nou, ik geloof dat jullie allemaal opgeroepen worden voor de training. Ik ga straks nog wat meer interviewtjes afnemen met jullie. Alvast succes voor vanmiddag. Ja? En tot de volgende keer alvast. Want komen jullie allemaal nog een keer terug op het Summercamp volgend jaar? Ik wil het wel. Ik ook. Oké, hartstikke goed.